Goedenavond, dit is Kijk op Gelderland van maandag 8 april. Het aantal verkeersslachtoffers in onze provincie stijgt. En daarom neemt Omroep Gelderland deze maand de verkeersveiligheid onder de loep. Via ons meldpunt Onveilig Verkeer kunnen gevaarlijke situaties worden doorgegeven. Zoals een volgens omwonenden levensgevaarlijke kruising in Warnsveld. Ik was bang dat ik met mijn hoofd tegen het linkerraam zou klappen. En daarna weet ik eigenlijk helemaal niets meer. Hier op het kruispunt Lochemse-Almseweg gebeurt het ongeluk. Valentijn Krum uit Almen vindt het een gevaarlijke verkeerssituatie. Ja, elke keer als ik het kruispunt oversteek, dan komen de emoties hierboven. Dan word je weer teruggebracht naar het moment van het ongeval. Het kruispunt is levensgevaarlijk. Het is wachten tot er nieuwe ongevallen gaan plaatsvinden. Een inwoner ziet vanuit de tuin het vaak misgaan. Moeten daar nu echt doden vallen voordat jullie een besluit kunnen maken? De provincie heeft dan toch wat middelen, maakt er gebruik van. Als ik het voor het zeggen heb, dan leg er maar een rotonde in. Dan is het, dan ben je in één keer van alle ellende af. De afgelopen maanden hebben er diverse aanrijdingen plaatsgevonden met gewonden. En ik roep de betrokken partijen zo snel mogelijk op hier wat aan te gaan doen. De verkeerssituatie in de Achterhoek is nu door de inwoners op de kaart gezet. Tot en met 23 april kunt u op onze site gevaarlijke verkeerssituaties doorgeven. Het werd bij toeval ontdekt in het Nationale Park de Hoge Veluwe. Puinresten van het voormalige Duitse vliegveld Fliegerhorst Delen. En dat fijngemalen gesteente kan wel eens de redding betekenen voor veel bos en heide op de Veluwe. In het puin zitten mineralen. Die komen heel geleidelijk vrij en maken de bodem daardoor steeds een beetje minder zuur. Dat is belangrijk voor bomen en planten en dus voor de biodiversiteit. Natuurlijk heeft deze hei vorig jaar flink te lijden gehad van de droogte. Maar je ziet er om me heen dat de hei hoog en vitaal is. En je staat hier veel beter dan op plekken waar de bodem veel meer verzuurd is. De bodem verzuurt door de uitstoot van landbouw, het verkeer en de industrie. Hier is het probleem van de verzuring natuurlijk heel goed te zien. Het is alleen maar gras. Zo zou het natuurlijk niet moeten zijn. Dankzij die toevallige ontdekking in Nationaal Park de Hoge Veluwe doen wetenschappers nu onderzoek. Dit fijngemalen gesteente, oftewel steenmeel, wordt uitgestrooid over de verzuurde heide. En dat leidt tot positieve resultaten. Maar, zegt de boswachter, steenmeel is niet meer dan een tijdelijke oplossing. Je moet het zien als een soort EHBO voor een natuur die iets mankeert. Maar we moeten natuurlijk zeker naar de oorzaak. Dat is het allerbelangrijkste. Hoog bezoek vandaag voor verschillende culturele instellingen en basisschool Hugo de Groot in Arnhem. Minister Ingrid van Engelshoven kwam langs voor een paar cultuurlessen. Ze wilde onder meer alles weten over het Arnhemse cultuuronderwijs en Arnhem als modestad. Haar bevindingen neemt ze mee in het nieuwe cultuurbeleid voor 2021. De dierenambulance voor Arnhem en omstreken vreest een zwaar jaar voor konijnen. De zeer besmettelijke konijnenziekte myxomatose steekt nu al de kop op. Dat is extreem vroeg, zegt de dierenambulance. De afgelopen tijd zijn er al veel besmette wilde konijnen binnengekomen. Eigenaren van tamme konijnen worden geadviseerd na te gaan of de vaccinaties van hun huisdieren nog up-to-date zijn. Een week geleden gaven ze nog twee uitverkochte concerten in Gelredome. Vandaag ontvingen ze een eigen tegel bij het Arnhemse stadion. De Brabantse feestact Snollebollekes. De tegel ligt in een rijtje met Madonna, U2, de Spice Girls en Helene Fischer. Hoe vind je nou om naast Helene Fischer te liggen? Nou, dat was altijd al ambitie, dus wat dat betreft is het toch wel gelukt. Maar inderdaad, als je de namen ziet, inderdaad van Paul McCartney tot Metallica, Britney Spears, de Spice Girls, ja, het is bizar. Maar we hebben hem echt twee keer uitverkocht, hè? Dus schijnbaar echt... In die zin verdiend. Ja, jullie hebben wel nummers die iedereen kent, maar een hit in de hitparade niet echt. Ja, kijk, als je dan gewoon heel eerlijk nadenkt, wat heb je nou liever? Wil je nou op één staan of wil je twee keer een uitverkocht Gelderdome? Kijk, het liefst natuurlijk allebei, maar je moet gewoon weten waar je staat. En als wij met het hele team kunnen zeggen, ja, we knallen gewoon de Gelderdome nog twee keer vol, hopelijk. Ja, dan ben je natuurlijk super trots en daar kan geen hitlijst tegenop. Dit was Kijk op Gelderland. Graag tot morgen.